Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti ruto. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meynals is uw gastvrouw. Poku ode fu. Arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Essen en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 s'nachts. Na Fosten Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Ja, lieve mensen, welkom weer bij een nieuwe aflevering van Tori Taki. En weer Tak Tori Today, want ik heb iemand in de studio uitgenodigd, een dierbare van mij, een collega, een vriendin, een kennis. Iemand met wie ik hele fijne gesprekken heb kunnen voeren. En er is mij te oren gekomen dat men in Suriname op dit moment heel erg bezig is met familieopstellingen. Nou, daar kan ik ook over meepraten, maar de dame die ik heb uitgenodigd, die heeft haar werk van gemaakt. Dus ik heb haar gevraagd, wil je bij mij in de studio komen? Wil je met me praten over die familieopstellingen? En kijken of we iets meer naar voren kunnen halen wat het precies is. Maar nog belangrijker, waarom het belangrijk is dat we het doen. En ik heb het over de one and only Veronica Nap. Welkom. Yay! Ja, toch? Heb je er zin in? Ja, zeker. Een applausje. Ja, dus, welkom. Dit is de studio. Welkom bij Tori Taki, Cultura TV. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, en ik ben blij dat je er bent. Ik ook. Ik wil natuurlijk altijd als eerste weten, hoe gaat het met je? Voordat we echt beginnen met ons gesprek. Hoe gaat het met je? Ja, gaat goed. Ik vind het ook een beetje spannend natuurlijk. Want ja, moet je woorden geven aan dingen die soms gewoon ook uit jezelf gaan. Maar ik zit er goed bij en ik vind het wel leuk dat ik dit met jou doe. Ja. En ja, ik heb een klein beetje last van mijn oog. Ik denk dat het een beetje de hooikoorts is, allergie. Maar ja. je weet dat ik allergie, dat gaat daar en daar. Maar nee, ik voel me goed. Ja. Nou, heel fijn om te horen. En ik heb je natuurlijk van tevoren al een beetje gezegd, we willen heel graag leren van jou vandaag. Je kan ons heel veel vertellen als het gaat om systemisch werk, familieopstellingen. En ja, we gaan gewoon een beetje beginnen bij het begin. Jij hebt een organisatie, die heet Stepping Forward. En wat doe je daar precies? Ja, met Stepping Forward werk ik met de thema's roots en identiteit. En systemisch werken is een werkvorm of een fenomeen wat ik gebruik in mijn coachpraktijk. Het is niet per se een organisatie, maar ik werk met groepen en 1 op 1. En daarmee kijk ik eigenlijk met mensen op de thema's: waar kom ik vandaan? Hoe kan ik me wortelen in mezelf? Maar ook wat is mijn plek in het familiesysteem, familie van herkomst? Zodat ik me daarin ook in mijn eigen identiteit naar buiten kan brengen zoals het klopt en authentiek is, zoals je je eigenlijk voelt en bent. En hoe lang doe je dit al? Meer dan 10 jaar. Waarschijnlijk al heel lang, ja. maar in deze... Ja. En nu krijg ik het wel warm. Ja, het is heel heet hier in de studio. Het Surinaamse temperatuur hier in de studio. Lekker tropisch. Lekker tropisch. Als je water wil hebben moet je het zeggen, dan gaan we voor water zorgen. En wat je veel al hoort, hè, en dan richt ik me in dit geval even tot de Surinaamse gemeenschap. Hey, wat is dat precies, familieopstellingen? Wat zou jouw antwoord daarop zijn? Ja, nou, waar het eigenlijk over gaat is dat het is een ja, ik noem het even een methode die is ontwikkeld door Bert Hellinger.
Het is een man uit Duitsland die ooit naar de Zulu tribe is gegaan en daar als bisschop onderdeel was van de gemeenschap en veel de religie eigenlijk meenam. Maar doordat hij leefde in de Zulu-gemeenschap zag hij dat de Zulu-gemeenschap vanuit bepaalde wetmatigheden leefde. Dus in plaats van dat hij kennis kan brengen, leerde hij juist eigenlijk heel veel vanuit hoe er werd geleefd en hoe er onderling met elkaar werd omgegaan. En die practice heeft hij eigenlijk meegenomen naar Europa. En ja, zodoende is dat eigenlijk een heel groot fenomeen geworden wereldwijd. En wat je doet met familieopstellingen is dat je gaat kijken naar een vraag die je persoonlijk hebt. Dat kan zijn een verlangen, het kan zijn iets waar je tegenaan loopt. Het kan zijn dat je herkenbare patronen hebt waar je steeds tegenaan loopt. En door dat in te brengen en te gaan onderzoeken, kan je zien waar het of generationeel vandaan komt of waar de blokkade zit waardoor de energie of zelfs gezegd de liefde niet kan stromen. En dat kan je doen 1 op 1, maar dat kan je ook doen in een groepsverband. En ze zeggen eigenlijk altijd, it never start, het is nooit begonnen bij jou. Dus zo ga je dus kijken, wat heb ik van mijn vorige generaties meegekregen. En als je het dan hebt over de Surinaamse gemeenschap, zit er natuurlijk een hele grote, maar ook hele rijke geschiedenis die de gemeenschap met zich meebrengt, maar soms ook mee verstrikt is geraakt. En dat kan zijn religie, het kan zijn natuurlijk ook de slavernij. In Nederland hebben we natuurlijk ook de Tweede Wereldoorlog. Er zijn natuurlijk ook veel oorlogen. We hebben het over migratie. We hebben het over taalverandering. We hebben het over verschillende identiteiten waar je je misschien wel in verstrikt voelt. In mijn geval Colombiaanse, Nederlandse. Waar hoor ik bij? Dus ja, met familieopstellingen, systemisch werk kun je dus onderzoeken. Hoe ben ik? Leef ik mijn eigen pad? Terwijl ik onderdeel ben van mijn systeem. Met misschien wel de trauma's en de schoonheden die er ook vandaan komen. Hoe kan ik dat aankijken? Hoe kan ik het zien zonder dat ik me daarmee volledig identificeer en mijn eigen plek ga bewandel. Dus binnen de Surinaamse cultuur zullen mensen zeggen, soms in de volksmond zeggen ze, ja, is die van me die dit doet? Is die van me die dat zegt? Het sluit wel heel erg op elkaar aan natuurlijk. Weliswaar wordt het anders genoemd, maar wat ik herken uit je verhaal is, ik ben mijn persoon, maar mijn persoon bestaat uit voorouders, uit generaties voor mij en hun bagage loopt mogelijk ook met mij mee. Is dat een goede samenvatting zo? Ja, bagage, maar ook dus de kwaliteiten en de schoonheden die ook onderdeel zijn van je systeem. Dus als zij niet het leven volwaarts hadden doorgegeven, had jij hier nooit geweest. En dus dat is je vader en je moeder, of ze nou samen zijn of niet, of ze nog leven of niet. Maar dat is ook je opa's, je oma's en dus generaties terug, maar ook de trauma's. Maar ook misschien wel het vakmanschap wat jij nu leeft of nu uitbrengt in de wereld, komt misschien ook wel voort uit een voorouder. En als jij dan zeg maar zo'n sessie leidt, of een opstelling doet, hoe werkt dat dan? Dat je ontdekt waar het mogelijk zit? Ja, nou we werken dus met personen of met elementen. Dus dat kan zijn een matje, maar je kan ook met poppetjes werken. En op het moment dat je dus in een groep werkt of met personen, dan nemen de mensen die deelnemen, die faciliteren eigenlijk de vraagsteller, dus de persoon die met een vraag komt of een verlangen komt. En door ja te zeggen op de ervaring, en dat kan iedereen, mits je er gewoon voor open staat, maakt dus de gewaarwordingen mee van de desbetreffende persoon die je of representeert, ga ik zo uitleggen, dus vertegenwoordigt. En dat kan zijn de emoties, dat kan zijn de beweging, kan zijn woorden, het kan zijn visuals. Zodat je de inzicht geeft op de problematiek of daar waar de energie niet stroomt. En je zegt representant, hè? Dus ik begrijp daaruit dat je kan een persoon vragen, maar je kan ook dus qua gevoel, als je met zo'n matje werkt, kan je waarschijnlijk dingen voelen of opmerken en dat spreek je dan uit. En dan kan jij zeg maar als sessieleider daarmee aan de slag, zeg maar, als ik het zo samenvat. Ja, ik probeer de hele tijd het ook aan te laten sluiten, zeg maar, bij heel goed. Dus als we bijvoorbeeld gewoon heel visueel maken. Ik zeg bijvoorbeeld tegen jou van, jij komt met een vraagstelling en dit zijn bijvoorbeeld elementen waar ik mee wil werken. Laten we zeggen je vader en je moeder. En we hebben hier een tafel en ik vraag aan jou, nou hier heb je 2 voorwerpen. Leg
ze zodanig neer hoe jij denkt dat ze ten opzichte van elkaar staan. Zullen we die even uitpakken dan? Ja, zeker. Ja. Oké. Nou. En dan hebben we meer materialen, want misschien... Dus als we kijken, ik weet niet of de kijkers het ook kunnen zien. Ik kijk heel even de camera aan. Waarschijnlijk niet, hè? Nee. Nou, dan doe ik het even iets hoger. Gewoon puur eventjes voor het idee. Voor de kijker thuis is het misschien handig om te weten dat u het waarschijnlijk in spiegelbeeld ziet. Want dit is mijn linkerhand. Dus ik weet niet of dat goed te zien is. Mijn vader en mijn moeder. Nou, dan zou ik mijn vader willen laten representeren door de fles. Die hou ik dan even aan de linkerzijde. Mijn moeder laat ik dan even representeren door mijn rechterhand. En mijn gevoel is dat ze... ik voel het meteen in mijn armen. En niet omdat het zwaar is, maar ik voel meteen de zwaarte of zo. Die waaraan gekoppeld ligt. Ja, en met name, ik merk nu meteen... En ik kan me voorstellen voor de kijker thuis wat gebeurt daar. Maar wat ik dus merk is dat ik een soort van... En Baas Waterval kan het ook wel uitleggen. Ik maak contact nu met die fles en ik voel de zwaarte alsof mijn vader heel veel dingen meedraagt. En mijn moeder daarentegen voelt heel licht. Wat grappig is, want dat had ik niet op voorhand verwacht. Ja. Maar gevoelsmatig zou ik zeggen dat dit een beetje de verhouding is. En ik moet heel eerlijk zeggen dat de linkerkant van mijn rug voelt zich nu heel erg strak. En dit voelt echt zwaar. Ja. Dus wat zegt dit? Ja, nou, dus waar het over gaat is dat je zelf je inzichten krijgt tijdens een opstelling. En door hoe jij het neerzet, hoe je het vasthoudt, de informatie die je meegeeft, komt er informatie beschikbaar waar we mee kunnen werken. Dus het is niet meteen dat ik nu zeg, dat is er aan de hand. Ja. De opstelling is een beweging. Dus je gaat kijken, wat gebeurt er op het moment dat je bijvoorbeeld iets zegt tegen je vader. Dus we hebben jou er nog niet bij gezet, we hebben nu alleen je ouders gepositioneerd. Okay. Dus als je zou kijken van, waar voel jij je plek ten opzichte van je ouders? Hoe verandert de dynamiek dan? Of verandert er niks? Het lastige is dat ik dat nu als het ware niet kan doen, want anders is het niet meer te zien. Maar laten we zeggen, onthoud dit beeld even. Als ik zou zeggen van, ik pak even deze fles erbij als representatie dan voor mij. Dus de fles met water, die voelt een stuk lichter, kan ik je vertellen. Het voelt als dat ik blijkbaar dichter bij mijn vader wil staan. Dus ik voel eigenlijk dit. Dat deze twee meer naast elkaar staan. Nu voel ik de zwaarte weer gelijk. Ja, precies. Dus dit is wat ik erbij voel. Ja. Dus als ik het in een gevoel zou moeten samenvatten, voel ik gewoon heel veel zwaarte aan deze zijde. Ja. Mag ik kijken wat er gebeurt als ik het omdraai? Ja. Ik ben toch wel even benieuwd. Want iets zegt me dat het ook niet helemaal... Kijk, ik voel meteen de lichtheid weer hier. En de zwaarte bij mijn vader is weg. Het lijkt alsof deze kant iets, daar zit iets, aan de linkerzijde. En ik krijg ergens ook een beetje het gevoel van dat in dienst staan van de ander of zo. Dat is wat er nu bij mij naar boven komt. En dan jij in dienst van je ouders of je ouders in dienst van elkaar? Ik bedoel in dit geval misschien nog wel zelfs deze positie. Ik ga even kijken wat er gebeurt als ik dat met mijn representatie doe. Dit is echt heel... Dit moet je meemaken om echt te beleven, maar... Het is echt wel een wereld van verschil. Want ik heb dan nu bijvoorbeeld dit. Ik denk dat dit qua gewicht zwaarder is dan dat. Maar toch voelt deze een stuk lichter. Yeah. Het voelt eigenlijk alsof... Als ik alleen met mijn vader oog in oog sta, dat het... Oh gek, nu begint hier ook weer druk te komen. Ja. Dus we gaan terug naar de informatie die je eigenlijk net heel kort deelde. Ja. Toen je jouw fles en de fles van je vader bij elkaar pakte. Toen eerst zei je, ik voel mezelf heel licht. Ja. En toen je zei, ik wil eigenlijk wel dicht bij mijn vader staan. Oh, en nu merk ik dat ik dezelfde zwaarte voel. Ja. En dat is heel veel informatie waar we dan mee kunnen gaan werken om te kijken wat zit er tussen jou in relatie met je vader. Okay. En we hebben nu ook gekeken natuurlijk wat er in de relatie tussen jou en je moeder en je vader is. Ja. Alleen met een opstelling is het heel mooi om je los te maken, überhaupt in het leven, om je los te maken van de verantwoordelijkheid die je voelt ten opzichte van je ouders. Dus hoe de relatie tussen je ouders is, dat is eigenlijk niet aan jou. Ik zeg eigenlijk altijd, that's none of our business, want het heeft voor ons plaatsgevonden. Maar waar we wel naar gaan kijken is dat je zegt, ik voel de hele tijd de zwaarte in mijn linkerarm en ook als ik mezelf bij mijn vader plaats. Dus er is een beweging in jou die naar je vader toe wil trekken.
Ja, en ik voel ook heel veel antwoorden naar boven komen gelijk. En ik denk dat dit ook wel een beetje herkenbaar is voor de Surinaamse gemeenschap. Daar zie je vaak dat de verbinding tussen kinderen en ouderen, dat gepaard is met een grote zorg of verantwoordelijkheidsgevoel. Ja. En dat heb ik ook heel erg gevoeld naar beide ouders, denk ik. Heel erg vanuit de secundaire rol, maar toch meekijken wat daar gebeurt en kijken of ik de boel daarin misschien in balans kan houden, kan fixen. Ja, dus dat deed je net ook. Ja. Je zei, ik ga toch even kijken wat er gebeurt als ik het ga omdraaien. Ja, zo gaat het dan. En dus je was eigenlijk al bezig om te kijken, wat gebeurt er als in de dynamiek? Ja. Gaat het beter met mijn vader? Mijn moeder is nog hetzelfde, dus die zorg van kind naar ouder. Daarmee zouden we eigenlijk al zeggen, dat is niet jouw positie. Dus je staat niet op de juiste plek. Zo voelde dat inderdaad ook niet. Ja. Het voelde eigenlijk alsof het van hun was. Ja. Maar ik werd er een soort van in meegenomen en meteen de druk ook. De druk in mijn rug is trouwens weg nu, maar ik voel hem nu wel bij mijn schouders. Ja. Dus dat is, gaat heel snel. Ja, en om terug te komen op je vraag van wat gebeurt er dan als je representeert? Ja. Het mooie is, wat jij nu laat zien, is dat de antwoorden uit jezelf komen. Maar soms werk ik ook met mensen die nog nooit, jij hebt best wel veel persoonlijk werk gedaan, ook systemisch. Soms ontmoet ik ook mensen die in de praktijk komen, die hier nog nooit naar hebben gekeken. Die misschien wel uit een heel warm en harmonieus gezin komt. En een beetje zoiets heeft van, ik snap eigenlijk niet zo goed wat er gebeurt. En dan ben ik bijvoorbeeld een van de representanten of iemand anders. En die voelt dan de gewaarwordingen die jij dus nu voelt voor die persoon om antwoorden te geven. Dus stel je voor, ik representeer jouw vader. En ik zeg, ik voel een zware druk op mijn lijf, mijn linkerarm. Ik kan mijn zoon niet zo goed aankijken. En dat gebeurt op het moment dat je dus jezelf toestemming geeft om dus de gewaarwordingen te ervaren van het representeren. Maar kijk, als je dit dan zo stelt, het klinkt inderdaad heel logisch. Weet ik niet hoor, of dat voor mensen thuis heel logisch klinkt. Ja, dat is inderdaad de vraag. Ja. Ik vind het in ieder geval helder klinken. En het klopt inderdaad, ik heb daarin misschien wel wat kennis daarin. In alle bescheidenheid. Maar wat ik dus heel grappig vind, is dat we waren nog niet eens half begonnen of ik zat er al in. Precies. Kan je misschien wat uitleg geven over waarom dat zo is met het energetische? Ja. Want sommige mensen kunnen al heel snel denken, dat is vaag. Of dat zeggen ze ook bijvoorbeeld op Winti, is het wel echt? Ja. Maar die energie die liegt niet. Ja. Kijk, in the end, zeg maar, kan ik het niet, ik heb het niet wetenschappelijk onderzocht. Hè. Er is genoeg onderzoek die er wordt gedaan. Maar ga in energie, ga dat maar uitleggen en hoe dat werkt en waarom dat werkt. Het gegeven is ook dat op het moment dat je bij een feest komt of in een café komt of in de supermarkt bent of in ieder geval een groep ontmoet en je voelt, daar moet ik in ieder geval niet zijn. Ik ga naar links in plaats van naar rechts. Een soort voorgevoel of zo. Een voorgevoel, maar ook een energieuitwisseling die er plaatsvindt, omdat we letterlijk gewoon al onze sensoren kunnen gebruiken als we onszelf dat toelaten. En ook als we dat durven. Dus op het moment dat je een opstelling doet, het is vaak veel makkelijker om voor een ander iets te voelen dan voor onszelf. En we gunnen vaak ook een ander om verder te komen. Dus op het moment dat je dus in een representantenrol zit, dan geef je jezelf ook toestemming om te zeggen, ik ga naar een opstelling toe, ik wil dit ervaren. Dus ik zet mezelf open voor wat er komt. En doordat je steeds bewegingen maakt of dingen zegt of gaat zitten, je beweging volgt, daar reageert een ander ook weer op. En zo ontstaat de energieuitwisseling en hoe dat dan energetisch werkt, de ene staat meer open, zoals meneer Baas ook. Baas staat er echt op, en ik en mensen die zich daarin ontwikkelen. En ook wel vaak mensen met een multiculturele achtergrond hebben dat natuurlijk sowieso al van nature. Dat wij meer openstaan, zeg maar? Nou, het is gewoon veel meer onderdeel van de cultuur. Het is veel meer een gegeven dat onze voorouders hebben gewerkt met energie, met de inheemse bevolkingen die hun rituelen doen, om dat ook weer door te kunnen geven. En zo zijn er soms situaties waardoor het stopt, maar de herinnering is er altijd. En dat is per cultuur is dat natuurlijk anders. En je zegt net, het gaat van generatie op generatie. Als je nagaat, als ik dan kijk naar de tot slaafgemaakten die dan via die verschrikkelijke reis naar Zuid-Amerika zijn gebracht. Die generaties zijn nog niet zo heel ver. Ik geloof dat mijn
overgrootmoeder was kind van een slavin. Of van een tot slaaf gemaakte. Ja, dus dat is nog niet eens zo heel ver. Nee. Dus dat is eigenlijk best wel heftig als ik het zo bekijk. Dat betekent dus dat ik blijkbaar ook invloeden vanuit daar met me meedraag. Ja, en dus ook de pijn en daarmee dus ook misschien wel de manier waarop je bejegend bent en de manier waarop je mensen vertrouwt. Of wat er van generatie op generatie is doorgegeven. Bijvoorbeeld over de witte persoon, de witte mens. Niet te vertrouwen, want op het moment dat je dus onderdeel bent van op een plantage hebt moeten werken... Ja, dan gaat het allemaal over vertrouwen. En dus dat kan er ook onderdeel van zijn. Wat jij doorleeft en waar je geen weet van hebt, dat je dat met je meedraagt. Dus de vernedering die is geweest, het feit dat je eigenlijk nog minder waard was dan een dier. Maar bij mij is het ook nog eens gek, want ik heb ook de andere kant in mij. Ik heb dus ook de kolonist in mij. Ja, mijn opa van vaderszijde heeft Duits bloed, echt half Duitser. Dus ik heb dus zowel de tot slaafgemaakte energie in mij, als degene die de tot slaafgemaakte heeft, hoe zullen we het noemen? Ja, de dader. Ja. De dader, inderdaad, ja. Maar dit is een heel mooi onderwerp wat je nu aanboort eigenlijk, en dat staat dan weer ook los van de slavernij, zeg maar. Wij hebben allemaal daderschap in ons en we hebben allemaal slachtofferschap in ons. En in jouw geval, door jouw research, ben je erachter gekomen dat je niet alleen maar een Surinaamse man bent, want letterlijk, maar ook als je dus onderzoek doet naar je voorouders en je gaat kijken van, er is dus blijkbaar ook een strijd geweest in mijn lijn, letterlijk, daar kom ik uit voort. Ja, die voel ik ook heftig ineens nu we het erover hebben. Heel grappig is dat dan. Ja, maar hoe beweeg je dus vanuit met dat gegeven, met dat doorleven, hoe beweeg je dan de wereld in als je jezelf ziet als een slachtoffer of als je jezelf ziet als dader? Zo bedoel je. Dan denk ik dat ik me waarschijnlijk meer verbonden voel met het slachtoffergedeelte dan de rol van de dader. Ik voel daar meer connectie mee. Ja, en dus de slachtoffer, de pijn van de slachtoffers of het slachtofferschap dient geëerd te worden, dient gevoeld te worden. Op het moment dat het niet gevoeld wordt, word je automatisch ook dader. Maar dan ontken je het, zeg maar. Je ontkent het, maar ook door de pijn die er is, ga je ook pijn creëren. Door de pijn die er is, ga je het creëren. Ja, dus op het moment dat jij pijn hebt en jij zit bijvoorbeeld in een liefdesrelatie en je hart is gesloten door de pijn omdat... En jij komt in verbinding en je houdt je hart gesloten, daarmee raak je een ander ook. Dat maakt jou ook dader. Ja, oké. Weet je, gaat ver, zeg. Precies. Dus op het moment dat we dus kunnen kijken naar waar we vandaan komen en dat kunnen eren en dat ten volste kunnen zien en voelen en het ook laten daar waar het vandaan komt, zodat wij niet hoeven te dragen wat er is. Ja. En wij de kwaliteiten en de talenten naar voren gaan leven, zo kunnen zij geëerd worden door ons, maar kan de pijn ook zijn plek krijgen daar waar het hoort. Nou, dus dat zijn dus thema's die je voorbij zien komen, bijvoorbeeld met de Kitty Kotti, een stukje heling. Ik hoor je ook zeggen... het erkenning, ja precies. Ja. Wat in de Surinaamse cultuur vaak gebeurt, ter nagedachtenis aan een overledene willen we wel eens een glas water neerzetten of een glaasje alcohol. Van hij hield van whisky, we zetten een glaasje whisky voor de persoon die niet meer in het leven is. Volstaat dat ook, zeg maar, als erkenning geven aan het gevoel van? Zeker, en dat is ook onderdeel van de rituelen ook. Dus als we ook weer gaan kijken naar wat we hebben meegekregen, is een ritueel zorgt dat je aandacht geeft aan het oude, of wat er was, of dat er een persoon was, of een ziel was, of een oogst was. En met dat ritueel en het te bedanken en het aandacht te schenken, komt er weer ruimte voor iets nieuws. Dat is wel mooi. Ja, en dat is ook weer onderdeel natuurlijk van de cultuur waar je in opgroeit, hoe dat voortgezet wordt. Alleen het gaat erover, kun je het dan ook weer loslaten, zodat je er niet mee gaat identificeren, zodat de zwaarte niet meegaat. Want je draagt dan weer iets wat eigenlijk niet van jou is. Ja. Ah, helder. Kijk, nu, ik vind het wel, je legt het wel goed uit hoor, want het gaat daardoor wel leven, zeg maar nu. Ik heb eigenlijk 2 vragen voor je nu. Ik wil natuurlijk zometeen heel graag weten, je zegt roots, ik wil weten hoe je dat dan doet. Maar ik merk dat er ook een vraag bij mij omhoog komt. En dit is misschien tegen het stereotypische aan, maar ik wil het gewoon
aan je voorleggen. Ja. Wat je veel hoort als het gaat om de Surinaamse man met name, gaat het vaak ook over buitenvrouwen en over iets waarvan wordt gezegd dat in de slavenperiode, de slavernij, dat met name de grootgebouwde man gebruikt werd als een soort van fok. Wat is het juiste woord? Fokker. In ieder geval het DNA van de grootgebouwde tot slaafgemaakte man werd gebruikt, het zaad daarvan, om meer mannen te kweken die dan goede slaven zouden kunnen zijn. Om het maar even makkelijk zo uit te leggen. Excuus als ik mensen beledig nu, maar ik bedoel het goed. Wat is jouw visie daarop vanuit het systemische? Wow, oké. Ja, het is een lastige, maar ik voel wel echt dat daar zit iets volgens mij. Oké. Er is hier geen sprake van liefde. Dit is echt gewoon dwang. Wij gebruiken jou en je moet die en die zwanger maken zodat we meer van jou kunnen creëren. Dat is gewoon... En wat maakt dat je dat dan koppelt aan de ontrouw? Nou ja, omdat je hebt het over een energieuitwisseling. En volgens mij is die heel heftig op het moment dat een man en een vrouw intiem zijn met elkaar. Mm-hmm. Dus ik ben heel erg benieuwd, hoe werkt dat dan door? Heeft wat er vandaag in het heden gebeurt met... ik kan niet trouw blijven aan één vrouw. Heeft dat daadwerkelijk te maken met dat er een energieuitwisseling is geweest generaties daarvoor? Of het nou is gedwongen of niet, zeg maar. Ik ben benieuwd of daar een verband in te leggen is. Ik durf je niet het verband dat durf ik niet te zeggen. Want ik heb dat zelf systemisch niet onderzocht. Dan ga ik nu iets doen. En ook dat ik denk dat het per persoon anders ligt. Hè. Elke persoon heeft een ander systeem. Het kan zijn dat er ontrouw is in jouw huidige relatie. Omdat gewoon hiervoor de vader afwezig was of de moeder niet kon verbinden met het kind. Ook een belangrijke ding die je noemt. En dan kan je wel helemaal het zeg maar uit de slavernij halen, maar soms is het ook gewoon, zit het ook gewoon heel dichtbij. Maar ja, dat zou kunnen. Ik durf het niet. Het zijn namelijk dingen die gezegd worden. Van, ja, de witte man heeft ons gefokt en daardoor kunnen wij niet meer trouw blijven. Dat vind ik wel heel erg krom hoor, door de bocht. Ik denk niet dat het echt letterlijk zo zwart-wit is. Maar ik dacht van, je had het hierover en ineens kwam tot me, maar dat is natuurlijk ook een energieoverdracht. Ik denk van, zit er in die overdracht dan ook zoiets van daden tot degene die slachtoffer is? En hoe vertaalt zich dat dan in het heden? Maar ik snap dat die vergezocht is. Dus niet. Wat er bij mij opkomt is erkenning. Niet per se gelinkt aan de ontrouw, maar meer dat de kinderen die daarna zijn gekomen of de zoons die daarna zijn gekomen, is daar wel ruimte geweest voor de vader om het kind te erkennen en daarmee te zeggen, jij hoort bij mij, zeg maar. Die vrijheid was er dus blijkbaar niet, want het is in force, in dwang is dat ontstaan. En qua naam werd je ook gekoppeld aan de slaveneigenaar. Precies, ja. Dus in naam was je al niet eens de vader, om het maar zo te zeggen. Je was eigendom. Precies. Dus ik zou dan eerder kijken naar, is er ruimte geweest. Het doet me ook een klein beetje denken aan ook adoptie, zeg maar. Dus dat je je eigen identiteit niet weet. Dat je niet weet waar je vandaan komt. Dat je gekoppeld bent aan als eigendom. Op het moment dat je dus... en dan hebben we het dan specifiek over mannen. Omdat dat is het topic wat je aandraagt. Als de volgende generatie niet weet waar het vandaan komt, dan is er een identiteitsverwarring. En ja, hoe ga je dan jezelf neerzetten in de wereld op het moment dat dit is het verhaal is waar je vandaan komt. Dus vaak herhalen we daarmee ook het patroon. Dus ja, ik zie het, zou eerder dan zo kijken. Ja, het is ook heel ver natuurlijk, maar ik begin wel heel erg duidelijk van jou te krijgen dat gedrag in het heden heel duidelijk zijn oorsprong vindt in iets wat er ergens in die lijn qua overdracht mogelijk heeft plaatsgevonden. Ja. En nu heb ik dit voorbeeld genoemd, maar je hebt het over verwarring. Nou, als je kijkt naar hoeveel mensen vandaag de dag kampen met mentale problemen. Je laat eigenlijk zien waarom jij heel nodig bent. Nou ja, en gelukkig is er heel veel systemisch werk. Dus ik ben ook heel blij om te horen dat het in Suriname ook veel meer tot leven komt. Naast de rituelen die er ook al zijn. Hè? Dus laten we die niet buitensluiten. Want ik denk dat hoe dichter bij de oorsprong, hoe mooier eigenlijk. Maar het geeft gewoon heel veel kracht en heel veel helderheid.
Alleen ik wil ook zeggen, niet alles is te linken aan de slavernij bijvoorbeeld. Hè? Dus wat ik net ook al zei, ja, tuurlijk, er is veel gebeurd. Dus dat is niet het topic, maar het gaat ook over wat is jouw relatie met je ouders. En wat is jouw relatie van de familie samen. En gaat iedereen samen met elkaar goed? Of wat is, als we het hebben over eigendom, hè, dan is een stuk land ook al vaak een kwestie wat problemen kan veroorzaken. En wat als eigendom wordt gezien, waardoor er familieruzies zijn en geldkwesties. En ook onderling in de familieleden een familiedrama, veten kan ontstaan omdat er geld gestolen is. Of, dus het kan, het is niet alleen maar zo, maar het kan ook zo gaan en het kan veel dichterbij zijn. De essentie is, waar ligt de pijn en waarom stroomt de liefde niet? En dat betekent dus, stel je voor, ik zou nu iets meemaken en ik zou er niet mee dealen, dan geef ik het dus automatisch al door aan niet alleen mijn kinderen, maar ook aan mijn kleinkinderen en dienstkinderen, als dat maar intact wordt gehouden. Als dat de dynamiek is van het systeem, dan kan dat zo zijn. En dan kan er altijd eentje zijn, en misschien herken je dat zelf ook wel, ik herken het in ieder geval uit mijn eigen lijn, dat ik dan het zwarte schaap ben die het dan anders gaat doen. Ja, dat klopt wel, ja. En dat heb jij natuurlijk ook. Dus er is altijd één die zegt, dit gaat stoppen. Stop. Ja. Of ik ben de klokkenluider omdat er seksueel misbruik heeft plaatsgevonden bijvoorbeeld. Of ik ben de klokkenluider omdat ik wegstap uit het systeem en iedereen me maar raar vindt, want ze is opeens heel spiritueel geworden of ze doet rare dingen. Ik snap je niet, dus je bent fout. Dat idee. Ja, of je doet niet wat ik zeg, dus je gehoorzaamt me niet. Kom je weer uit op respect en waardoor er meer dwang en force opkomt. Dus het hangt heel erg af van het systeem en hoe daarmee wordt omgegaan. Het kan ook zijn dat het überhaupt een eruptie al is geweest. En dat er familieleden helemaal geen contact hebben met elkaar. Het is best wel breed zo. En dat is nog een kleine uitdrukking. Ik had net het met jou over roots. Ik vind echt, we hebben eigenlijk te weinig tijd. We moeten sowieso een vervolg hier aan geven. Je had het net over roots. Waarom heb je je specifiek ontwikkeld of ontpopt als de expert op dat gebied? Ja, dus een gegeven is dat we allemaal roots hebben. Dus los van onze culturele achtergrond, we hebben gewoon allemaal, zijn we geconnect met onze ouders. Dus daarmee gaat het over wat is waar kom ik vandaan, mijn voorouders. Geografisch, waar kom ik vandaan? Ben ik geboren in Nederland en zijn mijn ouders afkomstig uit Suriname? Is er een migratie, heeft dat plaatsgevonden? Ben ik geboren in een ander land en ben ik hier naar Nederland gekomen? Heb ik misschien wel een oorlogsverhaal, waardoor ik hier als vluchteling naar Nederland ben gekomen of naar een ander land ben gekomen. Dus roots hebben we allemaal, daar waar we zijn opgegroeid. Dus ik heb in het begin heel veel mensen gehad die zeiden, ja maar Veronica, ik ben gewoon Nederlands, kan ik dan ook bij jou komen? Dan zeg ik, ja tuurlijk, je hebt toch ook gewoon roots. En het komt voort uit mijn eigen reis, die ik zelf heb mogen maken om mijn eigen ontdekking te hebben in mijn roots. Afkomstig, geboren in Colombia en geëmigreerd op mijn 3e naar Nederland. Maar ook realiserende dat het Nederlandse in me zit, dat het daar slachtofferschap in mij zit, dat migratie in mij zit, dat mijn weg vinden hier in Nederland in een lagere klasse wijk in Amsterdam. Dat is mijn hele ontdekking geweest om te zien wat zijn mijn patronen, hoe ik me heb gedragen, hoe ik me heb aangepast, hoe ik misschien wel me heb onderdrukt, omdat ik heel erg temperamentvol kan zijn en direct kan zijn. En vroeger mocht dat natuurlijk niet. Überhaupt praten met mijn handen vonden mensen soms gek. En zo door te eren waar ik vandaan kwam, mijn roots te eren, kon ik veel meer mijn plek innemen in het hier en nu. En dat is ook waarom ik met roots... Je kan landen letterlijk. Ja, en aan kan komen. Dus mijn lichaam is misschien wel in Nederland aangekomen, maar is mijn hart ook van Colombia naar Nederland aangekomen. En dat zie je natuurlijk ook bij heel veel mensen met een migratieachtergrond en natuurlijk ook met de Surinaamse gemeenschap. Ja. Veel mensen zijn natuurlijk gekomen of omdat ze in de zorg mogelijkheden kregen, of familieleden die hier naartoe hebben gehad, of een eigen keuze. Maar de druk om te kunnen presteren, om misschien wel hoog opgeleid te zijn en daardoor ook de hele tijd te horen dat, oh jij praat goed ABN en jij bent hoog opgeleid, dat had ik nooit verwacht. Ja. En elke keer maar weer daarin je weg vinden en dus ook delen van je route achter te laten, wat een impact dat heeft om hier te kunnen landen
ja, dat gaat niet als het hart niet meegaat. Ik vind het heel mooi wat je zegt. Die reis waar je het over hebt. En als het goed is, heb jij binnenkort ook een mogelijkheid voor mensen die bijvoorbeeld nu aan het kijken zijn om bij jou te komen of aan te kloppen. Ja. Je gaat binnenkort weer aan de slag met een nieuwe sessie? Ja, dus ik werk ook met thema's op het innerlijk kind. Want ja, als je als kind zijn, dan maak je natuurlijk heel veel mee. En op het moment dat je daar niet naar gekeken hebt of niet begrijpt hoe jouw reis is geweest, is het dus ook heel lastig om in je volwassen deel, dus in mijn geval als 39-jarige, je plek in te nemen. Want soms worden we gestuurd door het innerlijk kind. Dus op 11 juli, dan begin ik weer met een programma, de Ode aan het innerlijk kind. Dus daar kunnen mensen aan deelnemen. Er zijn nog 2 plekjes vrij. En Ga je het binnenkort nog een keer doen of is het? Ja, zeker. Als er gewoon interesse blijft, dan ga ik het nog een keer doen. Het is een reeks van 3 keer. Dus je gaat door middel van systemische oefeningen, familieopstellingen, ga je dus kijken hoe jouw verbinding is met je innerlijk kind. Want heel veel mensen zijn niet verbonden met hun innerlijk kind, omdat het er niet mag zijn, omdat daar ook pijn op zit. En hoe kan je het kind meenemen in het hier en nu? Dus dat doe ik in 3 sessies in een kleine groep. En hoe lang duurt zo'n sessie? 4 uur. Oké. Ja. En dan heb ik 9 september heb ik een groepsopstelling. Dus als mensen met een thema willen werken, dan zijn ze welkom. En ik heb elke vrijdag werk ik in mijn praktijk 1-op-1. En dan kunnen mensen ook met hun eigen thema's werken. En dat kunnen ze in een traject doen of ze kunnen een losse sessie doen. En waar kunnen ze je vinden? Ja, dat is Stepping Forward, stepping-forward.nl. Ik zit in Amsterdam, dus ja, de mensen zijn hartstikke welkom, vlak bij de RAI. In mijn pop-up locatie. En dat is heel fijn om daar te zijn. En op de website staat dan ook de locatie nog een keer, waardoor men nog letterlijk... En op Instagram ben ik te vinden als Veronica Stepping Forward. Veronica met een K. Heel belangrijk. Ja, dat is heel belangrijk. En NAP met een B. NAP, NAB, ja, ook. Dus ja, mensen kunnen me mailen. Je kunt een gratis kennismakingsgesprek inplannen. En dan kunnen we kijken of we wat voor elkaar kunnen betekenen. Zeker. Je hebt het gehoord. Ga alsjeblieft naar Veronica toe. Maak gebruik van deze opportunity. We hebben vandaag eigenlijk al een begin gemaakt met stilstaan bij wat het werk is. En nog belangrijker, die reis die we ooit hebben gemaakt. Zijn we in lichaam hier aangekomen? Ja. Maar zijn we ook in ziel hier aangekomen? Dat is inderdaad iets wat de moeite waard is om uit te zoeken. Want alles wat in het verleden is gebeurd, van generatie op generatie, kan vandaag de dag in het heden je nog parten spelen. Dit is een gouden opportunity. Veronica NAP. Veronica met een K, NAP met een B. Stepping-forward.nl. Tot de volgende keer bij Tori Taki. Veronica, jij komt heel gauw terug. En dan mag je een keer op mij uitproberen hoe zo'n sessie of een opstelling werkt. Ik offer me bij deze graag voor jullie op, lieve mensen. En dan, dankjewel dat ik er mocht zijn. En dank jullie wel voor het kijken. Graag gedaan en ik denk dat het heel fijn was. Mijn arm is inmiddels weer hersteld van het tillen. Maar wij gaan dus heel snel een tweede sessie doen samen met Veronica. En dan ga ik mezelf opofferen voor jullie. Waarbij Veronica met mij de sessie ingaat. En dan kunnen jullie dus kijken hoe dat ongeveer in zijn werk gaat. En anders is er op 9 september ook nog een mogelijkheid. Maar je kan hoe dan ook elke vrijdag bij haar terecht 1-op-1. Doe je voor de mail, laat me vooral weten hoe het was. Dit was Tori Taki. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger.